We staan hier in Hoofdplaat bij het Glazen Huis en we staan met een paar mensen van de organisatie. Hoe gaat het tot nu toe? Het gaat fantastisch. Echt, het bedrag, ik mag niet zeggen. Madeleine mag niet zeggen, hè? Mag niet. Maar het is overweldigend. Echt overweldigend. Ja, we zijn een paar maanden geleden gestart om het Glazen Huis op te bouwen. Ondertussen is het een beetje uitgelopen met Radio Scheldemond, Radio GoFM, Huisomroep Delta. Er zijn er 24 uur live verzoekplaatjes uit en iemand kan doneren, geld doneren voor een verzoekplaatje. Ook heel veel bedrijven hebben ingeschreven om geld te doneren. Daar zijn we natuurlijk enorm blij mee. We zijn vanmorgen gestart met een beginbedrag al van 3790, zeg ik het goed? Ja, 3790 euro. En we hopen dit vandaag heel erg op te bouwen. En alles gaat naar Stichting Zeeuwse Wensambulance. Zodat we de laatste wensen van mensen toch nog kunnen waarborgen. En zijn er nog speciale acties rondom opgezet? Jazeker, we zijn op dit moment volop oliebollen aan het verkopen. Er zijn meer dan 1000 oliebollen gebakken en die zijn al bijna allemaal weg. De laatste worden nu ingepakt. Verder weten we dat verschillende scholen hebben iets gedaan. Die zullen later vandaag of morgen langskomen met hun donaties. Verder hebben we voor de kinderen, morgen komt de brandweer. Op dit moment is er een speurtocht gaande. Er wordt gesminkt voor de kinderen. Vanavond komen er nog 2 bandjes optreden, dus dat is het eigenlijk. Bart, waarvoor zit je hier? Nou, ten eerste om een feestje te vieren, maar vooral om het goede doel natuurlijk te steunen. En zelf ook een lekker drankje te doen natuurlijk. Heb je al een donatie uitgebracht? Nog niet, maar de avond is nog jong. Dus dat ga je nog doen? Zeker weten, zeker weten. Ga je ook een plaat aanvragen bij de radio? Ja, maar we moeten even nadenken. Oh, je weet nog niet welke? Nee. En zit je hier dan ook je zit voor het goede doel, maar ook een beetje omdat het café is, toch? Ja, zeker. Uiteindelijk blijft het toch gewoon zaterdagmiddag. Ja. Maar bevallend, is het leuk? Zeker, ik had dit niet verwacht. Afgerekend, dankjewel. Hier komt hij aan. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Wat heeft hij opgebracht? Die heeft 5 euro opgebracht. 1, 2, 3. 5 euro. 5 euro, mooi. Engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ja. En we gaan nu live over naar de kapsalon, het krikje. Want het gaat gebeuren. De Erik Smit baardwedstrijd. De baard gaat eraf. Erik wordt stukken jonger. We wachten even totdat ze beginnen. Ja, Want dan gaan we wel even in. Ja, we hebben een leuke ding voor op de stoel. Dus Erik, ik zou zeggen, neem plaats. Want de baard gaat eraf. Gaat de schaar erin. Ik zou zeggen 5, 4, 3, 2, 1. Daar gaat hij. Tondeuze geluidje erbij. Ja. Ik heb nog iemand met een snor voor 250 euro. 250 euro, een of andere Paul Vermu. Want wat zou Paul zijn zonder snor? De snorren gaan eraf van de mannen, hè? De snorren van de mannen, niet van de vrouw. Ondertussen is Mark de Baard ver te zoeken. Ja, je staat buiten. Nee, je bent live. Het is radio, dus we moeten nog steeds even verslag doen voor de mensen buiten. Oh, je staat live in de kapsalon. Ja, ik sta in de kapsalon. Ah, kijk, is fantastisch. En hoe gaat het? Het is, ik denk dat het goed gaat. Ik durf het niet te vragen, maar ik doe het toch. Is hij ermee opgeknapt? Meneer, is hij ermee opgeknapt? Is hij ermee opgeknapt? Erik? Ja. Oh, babyface. Ja. Het scheelt meteen 20 jaar. Het scheelt 20 jaar, ja. Heerlijk toch? Wat een mooie actie. Ik zei altijd, wat ze in Hilversum kunnen, dan kunnen wij ook. Oh, ik denk nog een applausje voor Erik, want dat vind ik toch wel... Ja.
We hebben een oorkonde gemaakt. Want wij waren 24 uur in de bus. Maar er was ook iemand die zei, wat jullie kunnen, kan ik ook. En dat is Bart Verbeke. Kan die even naar voren toe komen, Bart Verbeke. Ik heb jou langer gezien gisteravond dan dat mevrouw gezien hè. Daar staat iets leuks bij. Wat denk je? Nog gelukkig ook. Bart, gefeliciteerd met de prestatie die je hebt geleverd. We hopen dat je in de toekomst een grote impact kunt hebben op de vooruitgang van de wereld. En dat je een persoon wordt die verantwoordelijk is voor de grootste aanname van bier en sfeer binnen deze branche. Namens het team Glazen Huis een prachtige oorkonde. Kijk. Dan nu het moment suprême. Dames en heren, het bedrag. 14.012 euro en 14 cent voor de stichting Zeeuwse Wensambulance. Bram. Ja, Bram. Zelf vond het een tegenval dat we toch net 15 cent zouden. Maar de ene cent die lijkt er zelf bij. Dames en heren, mogen wij jullie, namens het Glazen Huiscomité, Stichting Wensambulance, alle discjockeys en iedereen die hier was, gisteren en vandaag en de komende dagen ook, weet je wel, Bram. Iedereen hartstikke bedankt en we hadden nog een klein feestje van maken. But committed no crime and bad mistakes. I've made a few